Le pasteur bienvenu. De pasteur bienvenu. Azali, grand frère Nangai. Is mijn grote broer. Amen. Amen. Et pas Tobanda. Waar we zijn begonnen? Musika. Ver. Tobandi na yetango tozo sambela na biso na ba brique tovanda ka likola mabanga. We hebben begonnen toen we nog gingen bidden op de bakstenen. Na église Nzambe Malamu. In de kerk de Goede God. Esika wana biso to utaki. Daar zijn we vandaag gekomen. Tozali mikete. We zijn niet met weinig. Sitokola. We zijn al gegroeid. Peut-être en apparence. Misschien in het uiterlijk. Et comme on a net kaka mwana muka muke. Dan lijkt het precies op een klein kind. Met tata na bana. Maar vader met kinderen. Te koko déjà. En ik ben al opa. Amen. Amen. Donc na pamboli Nzambe. Ik zegen de Heer. Parce que bazaba yaya na biso. Omdat zij onze broers zijn. O tozalaki na komona musala Nzambe na Afrique. We waren toen samen in Afrika. Esika bitoyembi na bakoral. We hebben ook samen gezongen in het koor. Si toza ko persévérer elongo na Nzambe. Tot we zijn verder gegaan in God. Si lelo tozali. Tot we vandaag hier zijn. Elongo na pambola Nzambe mingi. Ik zegen de Heer omdat. Parce que atikate. Want hij ons niet laat. Mon grand frère s'appelle Bienvenu. Mijn grote broer heet Bienvenu. Yebe Bienvenu. Mijn broer heet ook Bienvenu. Alors, bazalaki parmi bakambi na Nzambe malam. Dus ze waren de mensen die het woord gingen verkondigen. Mais oya ngai vitesse na yezo kota biente. Maar mijn broer zijn snelheid was niet zo goed. Atikali muke. Hij is achtergebleven. Alléluia. Amen. Maintenant na zomo na Bienvenu mususu. Maar als ik de andere Bienvenu zie, azo persévérer. Hij gaat door. Je dis gloire à Dieu. Zeg glorie aan de Heer. Parce que na mboko tozali. In dit land waar we zijn. E ba benga rango soko. Moeten dat. Halleluja. Moko yonga na benga ngo soko. Dit land noem ik zo. Wadi pourquoi soko? Weet je waarom dat soko noemen? Parce que ça va laisser aller. Omdat er zijn mensen die gewoon. Soko mina poto. Als je in Europa bent. On continue ko changer identité. Kijk, dat is veranderd. Soko zala ki mirte en Afrique. Als je. Soko zala ki mirte en Afrique. Als je geen muur was in Afrika. Soko komia. Als je hier komt. Oko changer. Hij verandert. Parce que ah. Want hier. C'est dit que zali. C'est dit que zali. CPS. Sociale dienst. Er is sociale zekerheid. Ainsi que kinderbijslag is al ja. Er is kinderbijslag. On Afrique on yebite. Afrika bestaat. On zwa kango bete. Je krijgt dat ook. Mais somo combien? Als je hier komt. Eza na libala. Ook al. Oko banga sumo balite. Parce que mbongo ano fele zali. Er is graag. On yozo yebe la tinate. Die hij vaak niet van kent. Ozo yebe la pepa ezo utate. Ik ook niet waar vandaan. Mais ba pesi yo fele. Maar ze geeft. Les sabana na yo. Geeft aan je kinderen. Mais et trouble susu libala na yo. Wij gaan je huwelijk verpesten. Oh. Au moins, un chrétien a changé. Il était chrétien. Hij was eerst christen. Mais t'as envoyé la poto. Anonymement. Heeft hij geld gezien. Abongwani. En hij is veranderd. Halleluja. Amen. Mais keba. Maar pas op. Bateau is aan jou voelen. De boot is nog niet open. Noah zo benga bateau bo ya boko tanabi. Noah vraagt mensen. Mais bateau ba kangi kangi. En mensen willen niet komen. Mais zo kande. Maar zeker. Un peu de temps encore. Er is ook een weinig. Samba ko kangane bateau. Zal de boot dicht doen. Oya ko tika la ni. Banda. Wie achterblijft. Niet meer komen lijken. Water zal hem verdrinken. Halleluja. Amen. Tous à la connecter. Alléluia. Amen. Yango, et tant que moi n'en ensemble. Als kind van God. Toen ik zat. We waren aan het bidden. Maar ik speel gitaar. Ik speel gitaar door de mensen die het gewoon doen voor de lol. En vandaag deze gitaar. Als ik ergens kom. Ik ga mezelf niet bekijken. Als ik opstap als ik niemand zie die gitaar. Dan ga ik de gitaar spelen. Niet voor iemand. Want veel mensen hebben geld gegeven. Voor God gitaar spelen. Hij geeft hem 20 euro. Hij gaat wiet kopen. Wanneer ga je bellen, waar ben je meneer? Hij zegt, ja, ik kan niet komen. Maar hij heeft gedronken. En hij is niet stoer. En ons geld is weg. Daarom speel ik gitaar. Ik heb geen meester mij geleerd. Mijn meester is God. Want op dat moment dat mijn vrouw zei. Zie je die gitaar? Als hij speelt op de kerk. Als hij speelt, dan gebeurt er iets. Voilà, ils ont bloqué la bête à guitare. Dan speel ik gitaar. Toen ik daar zat.
Mijn oor was aan het knipperen. Ik vroeg aan God, zal ik opstappen op het podium gitaar te spelen? Maar mijn ogen gingen steeds knipperen. Toen ben ik opgestaan. Zei God maakt op vele manieren. Laat me opstaan en gitaar spelen. Amen. Dansspel en goed gedaan. Heeft God zegen pastor. Jullie ze me te geven. Seulement merci. Alleen maar dankjewel. En dan gaat God jou verder brengen. Voor alle medewerkers die vandaag zijn. En ook de mama pastor. Dat God je zegen. Als jullie vooruit gaan en niet meer hebben we een strijd. Amen. De Bijbel zegt. Abraham a zwaki promesse. Hij kreeg een belofte. Mais Yambo a zo'n promesse. Yambo a zo'n promesse. Liboso a zo'n promesse. Voordat hij de belofte ontving, fallait abimananda patata. Hij is eerst uit het huis van zijn vader gaan. Halleluja. Amen. Amen. Ik wil dat je mij goed volgt. We gaan eerst het woord van God lezen. Want we hebben dit gebeden. We hebben al gezongen. Adoration est bien passée. We hebben goed God aanbeden. God heeft naar ons geluisterd. Amen. Blij. Et maintenant c'est à nous. En nu is het aan ons de manger om te eten. Amen. Amen. In Israël, als ze een wet willen voorlezen, dan gaan de mensen niet neerzitten om het woord van God te verdedigen. Genèse 11, verset 31. We zijn in Genesis 11, vers 31. Le livre de Genèse, chapitre 11, le verset 31. Amen. Nous lisons la parole du Seigneur. Amen. Terach prit Abraham, son fils, et Lot, fils d'Aram, fils de son fils, et Sarai, sa belle-fille, femme d'Abraham, son fils. Ils sortirent ensemble d'Ur, à Chaldée, pour aller au pays de Canaan. Ils virent jusqu'à Charan, et ils y habitèrent. Tendez, les jours de Terrasse furent de 205 ans, et Terrasse mourut à Charan. Amen. Josué chapitre 12. Pak nu het hoofdstuk 12. Verset 1er. Eerste vers. L'Éternel dit à Abraham, va-t'en de ton pays, de ta patrie, et de la maison de ton père, dans les pays que je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation et je te bénirai. Je rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Amen. Continue. Je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Abraham partit comme l'Éternel le lui avait dit, et Lot partit avec lui. Abraham était âgé de 75 ans lorsqu'il sortit de Charan. Abraham prit Sarai, sa femme, et Lot, fils de son frère, avec tous les biens qu'il possédait et les serviteurs qu'ils avaient acquis à Charan. De Canaan, ils partirent pour aller les pays de Canaan, et ils arrivèrent au pays de Canaan. Verset 6, Abraham parcourut les pays jusqu'au lieu nommé Shichem, jusqu'au chénet de Morée. Les Cananéens étaient alors dans les pays. L'Éternel apparut à Abraham et dit, je donnerai ce pays à ta postérité. Abraham bâtit là un autel à l'Éternel qui lui était apparu. Amen. Amen. Alléluia. Amen. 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 Tokandi na kombo na Yesu ni na fonde yetu. Na sengi yo olandanga malamu. Amen. Parce que tozana musala ebele o tozali kosala. Et je crois que tout chacun de nous est appelé à contribuer dans l'œuvre de Dieu. Amen. Amen. Tout homme de Dieu c'est un pays. Alléluia. Tout homme de Dieu c'est un pays. Tout homme de Dieu c'est une nation. Et tout
homme de Dieu, c'est une femme. Alléluia. Amen. Abraham, c'était un Irakien. Abraham was een Iraker. Celui qui est venu d'une maison Mésopotamie. Die komt van Mesopotamië. Son père qui s'appelait Terah. Zijn vader heette Terach. Et un jour, en op een dag, Terah a décidé de quitter le pays où il se trouvait. Besloot Terach om zijn plaats te verlaten. De Bijbel zegt, Abraham pakte zijn, Terah pakte zijn zoon. Ainsi que moi si il y a moi en ook de vrouw van zijn zoon. Donc Azu Abraham, Azu Nakor, Azu Aram. Hij nam Abraham en zijn kinderen. Et Abimi. En hij verliet zijn woonplaats. Abraham a keina tatanaye. Abraham ging weg met zijn. Na libota mobimba. Met heel zijn gezin. En dan ga je die solo komen. Ik wil iets zeggen. Famille Abraham zalaki komo kwa manayango. Abraham zijn familie waar hij zalaki famille moko zalaki contaminé. Was een besmette familie. Laissez-moi te dire. Wat mij tegen jou zeggen? We komen uit familie die veel dingen doen. Wij zijn onschuldig geboren. Wij weten niks. Maar als je weet, jouw ouders, jouw gewoon die zijn hij begrijpt hoe je leeft. Als je niet over ambiscade moko oyo ezalaki ya yotema ya baparana yo. Dan riskeer je om je ouders hun parce que Terah a semé. Want Terach had geoogst. Terah il servait de Dieu étranger. Terach bad op een rare god. Terah se fit un féticheur. Terach was iemand van de fetish. Halleluja. Amen. Ça va? Oui, ça va. Non, non, c'est l'ingaram t'es troublé. L'ingaram t'es troublé? Oui. Doni no bari. Néerlandais? Oui. En Casio, ça. Amen. Amen. Interpréter, ce n'est pas facile. Amen. Vertalen is niet gemakkelijk. Vous savez, comme on interpréter Pasteur Soba. Ik ging ooit vertalen voor Pasteur Soba. Je interprétais bien. Ik ging goed vertalen. A tei français ngana lobilinga. Hij predikte in Frans, ik niet. Elle qui malade. Het ging goed. Mais jour suivant, maar volgende dag, un serviteur est venu. Kom een dienaar. Ngai ka fana interpréter. Hij moest weer interpreteren. A betinga ba fimbu na français. Hij kon met Franse zweepslagen. A bimisi ba français oyo ngai nazo yo ka biente. Hij kon met echt een moeilijke Frans. Na kosote. Ik blokkeerde. Ik kon niet interpreteren. Je dis Pasteur Soba. Ik zei Pasteur Soba. Haal je man weg. Alléluia. Parce que ce n'était pas facile. Want het was niet makkelijk. Amen. Amen. Pasteur Soba a le français normaal. Praat normaal Frans. Die andere man die kwam. Even met die harde Frans. Ik was gelimiteerd. Ik heb opgegeven. En ging verder. Amen. Amen. Dus ik zeg zo. Terach zeide. In zijn familie. Uitleggen. Toen God de aarde vermoordde. Zei tegen Noach. Neem de vrouw van je zonen en breng de Halleluja. Als enige die gered werd. God zei tegen Noach. Die vrouw van de zonen waren van. Maar God heeft ze binnen. Toen ze uitgingen. Die vrouwen. Wat is de zaai? De gezeide Kom met de kinderen van Noach. Dus ze waren geboren. Die goden kregen een plaats in hun. En toen Terach wegging. Terach in Mesopotamië. Ze waren daar vreemde goden. Wat heeft God gedaan? A touché Terah pour quitter la Mésopotamie. Hij heeft Terach aangehaald om Mesopotamië te verlaten. Terah il partit avec tous ses fils. Terach ging met al zijn zonen. Alors, à un moment donné, op een gegeven moment, bakomi na mboka moko. Komen ze op een land. Mboka wana kombo na mele ba ara marqué ba confusion ya ba prononciation ya ba to bakomi.
Dat land heeft verschillende uitspraken, heeft verschillende namen. Ara akufi. Dus Terach. Non, Ara akufi. Ara ging dood. Ze gingen door. Après avancer. En toen ze vooruit gingen. Papa lisusu akufi. Ging de vader dood, Terach. Mais écoutez. Maar luister. Abraham atikala kiyemoko. Abraham was zelf. Na libota wana. Met zijn familie. Na l'autre. Met Lot. Neve na ye. Zijn neef. Halleluja. Amen. Naza un peu brutal. Ben ik een beetje brutaal? Halleluja. Amen. Naza un peu brutal. Ben ik een beetje brutaal? Ik wil iedereen zijn deel nemen. C'est très important. Het is heel belangrijk voor mij. Amen. Amen. Nakopesa no thème ici. Ik ga je straks het thema geven. Amen. Amen. Alors, tango bakomi na mboko tata kufaki. Toen ze op het land kwamen waar de vader doodging, Abraham asuki wana. was Abraham daar gebleven. Et après beaucoup de temps passé, En na een paar tijd Nzambe a visité Abraham. kwam God Abraham bezoeken. Arabi Abraham. Zei tegen Abraham, Abraham, quitte ton pays. Abraham, verlaat je land. Quitte ta patrie. Verlaat je stam. Longwa libanda ya baboti na yo. Weg van je ouders. Ya famille ozali. En van je familie. Kende libanda. Ga naar buiten. Et si quand même comme moi si ka yo ko Wij fani. zal toewerken. Parce que dans un poste ko pambola yo. Hoe jou zegenen. Mais so ko fani ka si ka Als je blijft, on ko pambo matin. Vous savez pourquoi? Weet je waarom? Parce que Abraham. Abraham. Papa ne le connaît pas féticheur. Vader was een C'est fetischer. Abraham qui prenait soin ya ba statue ya papa na ye. Abraham Alléluia. de beelden van zijn C'est-à-dire la bonne tamana li bonne tamoko basi ba kaba bisoka. Er was een grote familie die verkocht was. Mais problème est ça ni. Het probleem was. Fongo lui ensemble kita. Wete ngai na longwa. Parce que dans une ligne ya mabe, ligne ya mosoto. Soki na tikali wana, je finirai par mourir. Slecht eindigen. Alléluia. Amen. Est-ce que ça? Amen. Abraham ne pouvait pas rester dans lieu wana. Abraham kon dan niet blijven. Dieu a dit quitte ta patrie. God zei verlaat je land. Frère, écoutez. Luister naar mij. Yo yana poto. Je bent naar Europa gekomen. Ezalaki yote. Het was niet jou. Laissez-moi te dire. Ezala nzambe. Mutalongola na libota na yo. Amema yo musika. Alléluia. Ozwa grâce oyo. Yango na lobaki. Daarom zei ik. Outaki na Congo. Outi na Angola comme un chrétien. Je kwam uit Congo, Angola als christen. Mais soko yera. Wat doe je hier voor? Kokanza te yo yaki na makasi na yo. Ebena baluka visa bazwa te me bazana mbongo. Visa ben niet gekregen. Balinga koya poto baya te me bazana mbongo. Mais yo ozangaka na yo. Moteki mai. Moteki mapa. Water verkopen, brood verkopen. Mais okoka visa. Maar toch heb je. Bautela kisoba nana. Kale sika bazwa na nzambe. Bakomi so na poto. Je komt naar Europa. Frère. Broeder. Osa na nzambe. Vrede God met. Parce que ça na projet malamu. Amen. De bonheur et non de malheur. Alléluia. Amen. Tikana continuer l'isolo. Laat me Na yebi sayo makambo bien bien. Alléluia. Amen. Na yebi so masolo bien. Ga vooral goed vertellen. Tobotama na ba famille. Osi bakaba biso. Toyeba kala biso te papa. Un jour Jérémie azoko salamante. Azolo ba pona ni souffrance na gaza continuer. Pourquoi? Il ne savait rien. Azalaki innocent appelé de Dieu. Hij was onschuldig. Zamba bengi. God riep. Prophète Nangai. Avec je t'avais connu avant la création. Dus bekend voor het begin van de. Avant yo bimanamoki. Na yeba na consacrer yo comme prophète Nangai. Als mijn profeet. Mais maintenant je marche. Dus hij liep. Mais libaba zo utawa. Maar waar vond hij lijden? Nenda ni ba souffrance aboy. Hoe kan ik zo lijden? Oh, kezalaki yete. Het was niet aan hem. Ezalaki makambo batata na yeba Maar sala. zijn voorouders die dat. Halleluja. Mais yeko innocent. Maar hij was onschuldig. Abotami na lisumu me makambo ne telaki yete. Parce que salaki na yelo côté. Alléluia. Mais souffrance bali ko langa ye. Ay se ba tata na yo nem bali ki resa. Tala minu na bilo na yo kominga. Je tanden zijn geworden. Halleluja. Ezalaki foti na yete. Ya motika na yeli sayo. Oyo mona kana souffrance osana ngo. Ezalaka yote. Ebuti na sima. Is van je voorouders. Esengani yo tele walu kelo na nzambe. Sabe soka koti banzele ko fungwa. Halleluja. Amen. Ne reste pas na kidiba. Blijf niet zomaar zitten. Mutu moka lobaka kanga pongi kotele mazama makotele. Halleluja. Soko lali pongi. Als je slaapt, Maye kokota. gaat het water binnenkomen. Halleluja. Soki maye koti. Prosperité nzamba pesa yo ekokende. Parce que bakoyi bango. Les voleurs viennent que pour dérober et causer des trucs. Akobe bisa nzamba tiakati na yo. Alors Abraham afanda kina libulu wana.
Dus Abraham zat in dat put. Il fallait un Zambé aya. God moest komen. Zamba sali grâce de l'Irakien. God heeft de genade gegeven. Alongwa ne tawan. Om daar te Alongwa longwa tika bango. Frère, eza pasi papa. Het is erg. Baye bisangai. Tegen jou te zeggen. Tegen jou te zeggen. Tika mwasina. Verlaat je vrouw en ga weg. Tika mwasina kende. Verlaat je vrouw en ga weg. Timo yo linga mwasina. In je hart. Na lovo besaka ye. Est-ce que vraiment? La capable papa. La motika madame. Surtout la kitoko ne boy. Odila le kisara. Na yebi ba no lovo ba ye. Mexico. Ayi so tika ye. Kende. Tata. Écoute à la passe. Abondez-le ma princesse. Abondez-le ma prince. Aba Elisayo. Tikaye. Kende. Et pas de bâtiment yo hérité. Oye ko yela yo ko hérité. Mais balami ka ba pambola yo. Est-ce qu'on dit? Ga je accepteren? Et donc ça n'arrive là-bas. Car je suis bij opzij. Est-ce qu'on dit? Ga je accepteren? Ça dépend de manière. Amen. Au moins le lot doit on demander Yesu. Mais sans que ça y a tamboine. Crucifiez-les. Ging ze kruisigen. Au moins sans que ça y a tamboine. Crucifiez-les. Parce que toi il y a l'importance de Jésus. Mais maintenant que l'importance de Jésus, nous disons par la foi, oui n'a qu'aucun. Au moins zie je? Abraham ging weg. Et pas ce que d'ailleurs. Waar gaat weer hij niet? Die pambola malaki yepe ayeli. Mais Bible dit Sarah Sarah qui stérile. Dieu lui-même l'a rendu stérile. God heeft hem bevestigd. Alléluia. Et ça n'a pas tout la Bible. C'est merci de Soit comme on dit stérilité na ye. L'année là. Mais ça c'est une vanité. Mais où tu l'as ensemble yemoko. Voilà le boko na yemoni samante wema. Alléluia. Yamamoni Abraham Sarah stérile. Sans la promesse. Maar als een belofte. Eleki. Hij ging weg. Rebecca ye. Rebecca kwam. Stérile. Onbevruchtbaar. On dirait singa. Hij ziet dat het een touw is. Moet dan wel maar libare die zo naar het bo. Hij ziet we zijn vervloekt en we. Luka we ezalani. Wat is het? Sokin Nzambe. Eseka luka mabolongo loba na Nzambe. Église koton. Parce que vos enseignements. Écoutez, Abraham a dit que non, tu vas partir. Mais Abraham, il fallait commencer. Dans toutes les choses, il y a toujours un commencement. Alléluia. Amen. Sorti au persité. Au Kobukate. Il ne doit les paresser. Ne s'aime pas pendant l'été. Pendant l'hiver, non, pendant l'hiver, ne s'aime pas. Mais pendant l'été, il veut récolter. Tu vas récolter quoi? Il y a ceux qui marient les bandits. Il y a oh, il y a l'église. Ik kom naar de kerk in de winkel. Wat doe je dan? Ga je blijven? Après, tu veux la bénédiction de Dieu. Dan wil je de zegen van God hebben. God zegt niet aan domme mensen. Alléluia. Amen. God wil de mensen naar hem toe gaan. Ze zeggen ja, we geloven in Jezus. Als we als we moeten met jou. Ik hou van Petrus. Halleluja. Amen. Ik hou echt van Petrus. Dat doet Jezus. Halleluja. Amen. Abraham ging weg. Hij kwam daar. Hij ging papa. Nzamba benginga. God werd geroepen. Sikona bali kotambo. Kijk vooruit. Alobina na mona clair. Na zomo na flou. Na fona déclarer. Soko pambo linga te toko peba. Jacob ali soko pambo linga ite. La kotika yo. Te. Dat ga ik niet laten. Avana tika yo. Wat je laat, mij is zegenen. Jacob elita abu. Lita ya kitumba te abunda na nzambe te. Met de Voor les autres interprètes ça mal ko abu ni elite. L'idée c'est de kotinga mana mudu. Pasteur na kotinga yo te. Ti yo ko pambola ngai. Alors, nzamba lika kende Jacob ena okende. Ga niet weg. Kokende te. Ga niet weg. Ti yo ko pambola ngai. Doet ze mij zegenen. Oni ba sonzo da. Ken je die mensen? Sonzo ha. Een sonzo. Mama na tingama mobali na ngai. Ik blijf met mijn man. Ngana Yesu kaliwa. Ik in een sonzo ka. Ata zilika mbanda. Mbanda kolengisa ngate. Parce que na koka. Ik kan niet. Halleluja. Amen.
We moeten bang maken. We hebben echt een groot geheim met God in de vrouw. En gij moet waarom jullie zo laten doen. Dan valt met je man inpikken zomaar. Je moet huilen, je moet knielen. Vuur komt van beneden, van boven naar beneden. God heeft niet met ons om rare dingen te doen. Amen. Amen. Écoutez Abraham. Abraham ging verder. Hij komt naar een ander land te bedaren. In een ander weer weggejaagd. Maar God. Dat is maar achter. Wat is dat? 70 jaar bij huis weggegaan. Maar geen enkel kind. Wat is het probleem? Halleluja. Amen. Alléluia. Amen. Abraham zat. Hij wachtte. Wanneer gaat de belofte zich volledigen? Laat ik tegen jou zeggen. Op een dag ging Abraham. Hij zat op een gebied. In Genesis 22. Non, tous on a 18, pardon. We gaan eerst naar Genesis 18. Maman, pasteur, Bible est venue. Kun je voor ons voorlezen? 18, le verset. Premier verset. Dus Genesis 18, eerste vers. Genèse, chapitre 18, le verset 1er. L'Éternel lui apparut parmi les chênaies de Marée, comme il était assis à l'entrée de sa tente pendant la chaleur du jour. Il leva les yeux et regarda, et voici, 3 hommes étaient debout près de lui. Quand il les vit, il courut au-devant d'eux depuis l'entrée de sa tente et se prosterna à terre. Il les dit, Seigneur, si je trouve grâce à tes yeux, ne passe point. Je t'ai pris loin de ton serviteur. Permettez qu'on apporte un peu d'eau pour vous laver les pieds et reposez-vous sous cet arbre. J'irai prendre un morceau de pain pour fortifier votre cœur. Après quoi, vous continuerez votre route. Car c'est pour cela que vous passez près de votre serviteur. Oh, yes. Ils répondirent, fais comme tu l'as dit. Abraham alla promptement dans sa tente vers Sarah et il dit, vite, 3 mesures de fleurs de farine, pétrie et fait des gâteaux. Et Abraham courut à son troupeau, prit un veau tendre et bon et le donna à un des serviteurs qui se hâta à la prêter. Amen. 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 Tous ceux qui sont maman, tu continues. Parce que tous les chemins, tous les tambours. Amen. Photo qui est malé, mais tout le monde s'en parle. Amen. Alors, Abraham a vendu mon colomoko. La moi il m'a casse. Op een zonnige dag. Er was op een gebied. 3 hommes sont apparus à Abraham. 3 mannen verschillen bij Abraham. Mais écoutez, Maar luister. Abraham est un amoni bango. Abraham hem zag. Adengi bango. Ik heb hem geroepen. Hij komt naar mij. Luister naar mij. Tango Abraham amonaki. Toen Abraham hem zag. Atalaki liboso. Kijk naar hun. Mais amonaki. Hij zag. Yamona vi mama. Dan even. Soko ligote le musika. Als je verder moet gaan. Il faut mona. Moet je eerst zien. Il faut mona mama. Zien. Soki mi soit pour les alaki na bekai. Et c'est là il est kaya toi ya pour mona. Amen. Alléluia. Amen. Tikala ya bisayo mama. Wat ik jou zeggen. Oligote le musika. Als je verder moet gaan. Ok le musika. Echt verder moet gaan. Osuka kana kotala te. Moet je altijd Mais faut mona. kijken. Je moet ook zien. Soki ozomona. Als je ziet. Faut pas la prédiction te. Ga je niet voor. Bible la Bible. Un peuple sans révélation. C'est le peuple sans frein. Alléluia. Amen. Même l'église soit dans les monicalités. Ook als je kerk niet goed is. Ok, le wa. Waar ga je naartoe? Oromona. Ga je zien. Oromona te. Ga je niet C'est zien. ça la phrase de la bateau.
Vous ne voyez rien, mais vous Alléluia. Écoutez Abraham Amoni. Je me sac mais écoutez le frère Abraham Amona qui aïe la waza qui la katikati. Alors mon Seigneur, c'est-à-dire batongo bayaki, bazala qui me sac. Père, Fils, Saint-Esprit. Alléluia. Abraham tanga moni alabi, mon Seigneur. Et Abraham akumba mitika na Yesaya. La Bible est mobile. Montonio so ya kutana na ange na kati na Biblia. Soki abuka ki mabolongo abuka ki boso ya Nzambe. Alléluia. Parce que Dieu travaillait comme ça. Alléluia. Abraham Amoni habité na olekate. Boya. Na pesa bino mai na sukula bino makoboko na ndako bonso moi lipa yalia yo kale yebisa yo yo rata mapambo li na vie na yo je hebt soms zegen gemist in je leven. Hébreu 13 Hébreu 13 mingi bayamba ba ange na porte na bango bayeba kateke basaka ba ange mais ba néglige bango mama moto yo jo néglige yebiete mais il ne geeft geen niet. Écoutez nazo pe son conseil ik geef je een raad. kon néglige kamutu te wali biso surtout neto sabo to yeba ni na biso te wisten wij niks. Ba personne micro te na kat église als de micro geeft om de kerk te prediken, il faut bango na bango. Même à Kamwe, ma bango na bango te makambo nzambe na bana. dit is niet zo goed als ik. Alléluia. Amen. Parce que biso, want wij ton côté à prospérité. kun je zomaar preken. Parce que biso, want wij ton côté à repentance. Amen. Alléluia. Biso ton côté à l'enlèvement de Dieu qui est proche. Alléluia. Parce que sorti na komi lokoso, na komi na mille l'argent. Sort na ngai ezali li fero. Yes. Amen. Come on. Yes. Est-ce que vous comprenez? Amen. Nana posa mbongo note mama soko pambola ka pambola ngani ngoli. Yo, mais la kosenga yo. Oya ko pambola Abraham. Dieu le bénira. Amen. God zal Abraham zegenen. Amen. Amen. Nazana posa ya enka na yote. Ik heb niks van jou nodig. Parce que Nzambe. Want God akofuta na lolenga. zal mij betalen in zijn manier. Bible dit c'est la bénédiction de l'Éternel. God is de zegen van de Heer die de mensen krijgt. Alléluia. Amen. Soki Nzamba pamboli mama. Chagrin ça. Als God jou zegent, Chagrin ça te. dan is er niks. Mais regardez. Batu bate ya prospérité. Toyeba kaba mama mandaka na ba 1000. Après des fois 2000, 3000, 4000 bakiti na 100, tina 50. Quelle soni. Sommige dienaars spreken voor geld. Obani na 1000 mutamona nite. Oyena te soina na 500 mutamona nite. Ozo yeba te mutalia ka sedi qui vraiment CPS. Je weet dat iemand misschien uitkering krijgt. CPS, comment je vais payer ma maison pour le Sommige mensen krijgen uitkering. Hoe gaan ze et je je peux donner betalen? 500. Ik heb €500 Na nodig. l'esprit na bango ya bezebuli ya koyeba maka. En met de geest van Beelzebub. Tu as un 500 là. Je hebt 500 Dieu daar. a dit donne ça à moi. God zegt God Dieu te bénira. God zal je Mais zegenen. demain tu dois payer la maison. Maar morgen moet je het huis betalen. Tu donnes. En je geeft. Fin du mois. Eind van de maand Tu n'as pas payé ta maison. heb je huis niet betaald. Et après les bailleurs, En dan komen mensen. il viendra. Ze komen. Mon argent, oh. Mon argent, oh. Si tu ne payes pas, tu sors. Oh. Als je niet betaalt, ga je weg. Alléluia. Amen. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je mij? Maman, écoutez, passez. Moeder, luister. Oh, Nzambe kuma. Oh, Nzambe kuma. Vous savez, Nzambe benga. God is bij Alléluia. God. Zeg tegen mij. Na benga lokola Samson. Ik doe zoals Samson. Vous comprenez Samson, hein? Ken je Samson? So comment Samson, lokola Zampongo, comprendre les dimensions de la beauté de la malbanza. Als je hem kent, dan begrijp je wat ik wil Donc zeggen. je dis ceci. Ik zeg dit. Au moni peuple oi. Zie je dit volk? Avant bango ba pambwa. Voordat zij gezegend worden, Nako sa te mafuta fe banda na mutu. je gaat niet bij jou moet eerst Et qui na beginnen. mandefu na yo. De olie moet eerst op je hoofd komen, dan beneden. Osomon. C'est bon peuple oi. Maar dit volk, Soki ba mono zo pambo mate. als ze zien wordt gezegend, Ba poudre. dan gaan ze